Maar check 1, 2. CPT, Banakan. I'm sure I'll be fine. I'm gon' get mine. Die keer ik mijn broertje op die ene. Kijk iets zie. Cause good things take time. I'm a little behind. Banakan hele weten. Ook met die dat je weet. Is die super dacht wat ik wil deel met jullie. Kijk, Nally het koeleer dat goede dingen beetje tijd vat. Bij je het gebeur is tijd dat Nally boy een prik vat. Een prik van al die fake is langer in die gras. Ik hou mijn distance vanuit teen af. Te veel go op en af. Want vandaag af moet ik zijn. Dan represent die Kaapse vlak. En ik daal er even kleins af. Weet die levens van die gat. Die goed schrijven van mijn brains af. Ik weet die dag zal ik lach. Van mijn feit kom van die crazy. Van zijn namen leer die kracht. Dat was dat je toen zippie was, dat je zo'n stress. In allerlei goede memories, is het redelijk weg. Gedankt dat is mijn baby, gedankt dat is mijn lady. Zij heeft ook me weggegooid, ik voel die is meer safety. Maar dan is al alright, wist alles wat ik deed. Toen ik afgevallen, toen zie ik wie is fake. Zo dank je voor die lach, ik zal het toe gebruiken. Gedankt dat zij is lief voor mij, but hij was een mistake.